Om bij het begin te beginnen, als een zeer oude kaart van Friesland juist is, gemaakt door Bernardus Schotanus A. Sterringa, Warga zoals het vroeger was en in feite nu ook weer grotendeels te herkennen. De bekende herkenning van Warga, de twee kerktorens, direct in beeld, de grootste werkgever van Warga, de Frico. Als u straks vanuit Leeuwarden naar Warga komt, ga dan niet dwars door Wergeer op zoek naar Warga, want Wergeer is Warga. Nu zijn we dan bij de Nieuwe Hoek, de Nieuwe oftewel de Nijenhoek. Dit is gefilmd vanaf het Frico-terrein aan de overzijde van de Wargaastervaart. Hier was vroeger een schaatsenfabriek. U ziet nu de grote brug van Warga. Vanaf deze brug gefilmd krijgt u dit beeld, ook weer van de Nieuwe Hoek. We gaan naar de kleine buren, oftewel de Lietse Beworren. U ziet, de dakgoothoogte is nogal verschillend. Tegenwoordig plegen de gemeentes een vaste goothoogte voor te schrijven. Maar hier rammelt het nogal. Hier hebben we het zogenaamde gasthuis van Warga. Nu niet meer als zodanig in gebruik, met het jaartal 1664 boven de voordeur. Achter deze roodbruine woning om komt u via deze doorgang op de Tunen. Deze ouderwetse lantaarnpaal en het loopbruggetje danken we reeds aan de Monumentenstichting van Ida de Radeel. Nu zijn wij bij de onderzijde van de Leeuwarderweg, de oude Leeuwarderweg. Achter dit woningje lagen vroeger nog andere woningen, nu nog maar twee, dat noemde men de Kerenweer. Hier hebt u ze. Kerenweer betekent dus van je moest weer terug. U ziet hier ook weer de open stukken tussen de woningen, wat we ook reeds daar straks bij de Nijenhoek gezien hebben. We kijken hier dus weer in de richting van de Nijenhoek. Dit woningje tegen nieuwbouw aangedrukt zouden we ook graag, en hier hebt u de achterzijde, in kaart gebracht willen zien. Hier hebt u een monument in Warga, het Afkes Tiental beeldje van de bekende schrijfster Nienke van Hichtem, de echtgenote van Pieter Jelle Stroelstra. Een ander ding waar we ook trots op zijn is het wandelpark van Warga. U ziet hier helemaal op de achtergrond ons eigen concertpodium waar onze plaatselijk muziekkorps De Krieg zomers haar concerten geeft. Een ander woningje onder nummer 5 op uw schets. Hier hebt u het dorpshuis waar u op 6 mei verwacht wordt. Dan zijn we nu 22 maart 1981. Deze opname gemaakt voor de tweede groep van de HTS uit Leeuwarden. U ziet hier een opname van de Nederlands Hervormde Kerk. Deze kerk stond 5 jaar geleden dus nog op het punt van afbraak. Als u de tijd heeft en u kunt de toren bekijken, die is nou weer schitterend opgeknapt en kan volgens bouwkundigen weer jaren mee. Direct naast deze kerk ligt deze woning met een enorme grote tuin erachter, momenteel in gebruik door een chirurg. Hier ziet u een oud gebouw, oud kerkgebouw, momenteel in gebruik als een doe-het-zelf-zaak. Nou kijken we op de Gele Eker. Links ziet u een vroegere parkeerruimte. En hartelijk dank, tweede groep HTS, voor het in tekening en op foto brengen van ons schitterende dorp Warga. Dank voor uw aandacht.